Gewoon reetrieders binnen Lulk hoe het besluit van de KNSB om de Wraadbekerwedstrijden, die in november houden worden op 12, waarom te gaan aan de ISU, omdat er te min publiek op aankomt. Voor de rieders is het toernooi op 12 belangrijk voor een goede tarrieding op de Olympische Winterspelen in Sochi. Frielander ondernemers binnen benauwd dat ze het slachtoffer worden van de strijd tussen de rederijen Doeksen en EVT. De prijzenslag tussen de rederijen gaat vooral ten koste van Vlieland, omdat er steund wordt met prijzen van Skilge en net van Vlieland. Dat had benamelijk gevolgen voor het dijtoerisme. Burgemeester Ben Bilker van Kollemelaan bloot nog recensie burgemeester van de gemeente. De gemeenterie had hem vastdroegen voor een tweede ambtstermijn. Commissaris Jorritsma en minister Plasterk moeten nog wel akkoord gaan met de herbeneming. Bilker is zo'n 2001 burgemeester van Kollemelaan. Bij Sint-Jabik is van de maand het nieuwe natuurgebied de Blikken officieel openen. Het gebied bestaat uit 3 reservaten die met elkaar verbonden binnen. Het 82 bunde grote natuurgebied had een heeg wetterpeil en is daardoor benammen onttrekkelijk voor grijdenvogels. Joenen vannacht buien en kans op tonger. Het wordt 8 of 9 graden en er stiert haast geen wind. Monier eerst nog buien, maar let het droeg waar. Het wordt een gratis stretje bij een zwakke zuidwestenwind.